Goedenavond, intimidatie, klapvee, baantjes, carousel. Dat typeert de VVD-fractie volgens oud-Tweede Kamerlid Eibeltje Bergmoes. Wielrenster Annemiek van Vleuten werd deze week wereldkampioen tijdrijden in het Noorse Bergen. En Lilianne Ploemen krijgt haar Aletta Jacobsprijs en neemt afscheid als minister. Ze gaat terug naar de Tweede Kamer. En Albert Verlinde is de producent van de gebejubelde musical Was getekend Annie M. G. Schmid. Gisteren was de première. Het is 10:55. We gaan beginnen. Dit zijn mijn gasten, maar wat viel ons verder op vandaag? Het CDU van bondskanselier Angela Merkel heeft weliswaar de Duitse verkiezingen gewonnen, maar de grote winnaar is eigenlijk de rechtse AfD van Alexander Gauland. En hij deed gisteravond na de uitslag de volgende belofte. Da wir ja nun offensichtlich drittstärkste Partei sind, kann sich diese Bundesregierung, die gebildet wird, wie immer sie aussieht, sie kann sich warm anziehen. Wir werden sie jagen. Wir werden Frau Merkel oder wen auch immer jagen und wir werden uns unser Land und unser Volk zurückholen. Dat is een zin die je vaak terugkeert, hè? Het land terugveroveren. Ja, nou ja, volgens mij tot nu toe jagen ze vooral elkaar weg. Want ik las vanochtend dat een van de leiders van die partij... De voorzitter? ...al was opgestapt, ja. Ja, mevrouw Petri die zei van dit is deze richting die de partij opgaat met Gauland... is niet mijn richting, dit is ja. Hij. En als hij niet had gezegd dat hij trots was op onze soldaten... en hun prestaties van de Eerste en de Tweede Wereldoorlog... dan waren we nog veel groter geworden, zei ze. Nou ja. Doe maar. Ja, ja, ik zou zeggen, probeer vooral eerst eens geen ruzie onder elkaar te maken. Dan kom je misschien ergens. Ja. Maar het is natuurlijk wel schrikken, vooral voor Duitsers, dat zij de derde partij zijn geworden. Nou ja, is dat schrikken voor Duitsers? Ze hebben er zelf op gestemd. Nee, zeker. Die 13,5% heeft er zeker op gestemd. Maar ja, je ziet natuurlijk ook al mensen die toch de behoefte voelen om te laten weten, wij zijn de andere 87%. En met name, nou ja, als je dan wat commentaren hoort... het oorlogsverleden drukt natuurlijk heel zwaar op Duitsland. Ja. En dus gaat het misschien ook nog wel wat verder... dan dat je het er gewoon niet mee eens bent. Hmm. Noord-Korea heeft een nieuw promotiefilmpje in elkaar geknutseld... waarin ze in niet mis te verstaande beelden duidelijk maken... wat ze met de straaljagers en oorlogsschepen van de Verenigde Staten zullen gaan doen. Albert, we kijken hier naar beelden wat wel eens het begin van de Derde Wereldoorlog zijn. Ja, ik moet lachen. Jij zit hier te giebelen aan tafel. Het is een beetje Thunderbirds waar wij zitten kijken. Ja. Thunderbirds are go. Ja. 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 De vraag is eigenlijk, moeten we dit nou, dat constante wapengekletter... tussen in dit geval Noord-Korea en met name Donald Trump... moeten we dat nou serieus nemen of is dat spielerij? Wat denkt u? Nee, dat moeten we wel serieus nemen. Althans, ik neem het serieus. Ik zat vorige week in de zaal van de Verenigde Naties... toen president Trump die speech gaf. En dan komt het nog harder aan wat hij zegt. Hij ging natuurlijk toch echt wel, nou ja, escaleren. Je kunt ervoor kiezen om een harde boodschap te geven... en tegelijkertijd te laten weten... er zijn ook nog manieren om met elkaar te spreken. Maar dat laatste... dat liet hij toen niet horen. Wat gebeurt er in zo'n zaal? Als je daar zit, wat gebeurt er om je heen? Ja, nou, je mensen worden natuurlijk een beetje ongemakkelijk. Hij kreeg op een aantal momenten ook wel van sommige mensen applaus. Want hij ging vervolgens ook nog... Hij pakte natuurlijk Noord-Korea aan, Venezuela, Cuba, Iran... mensen worden dan wel een beetje ongemakkelijk, ja. Ja. Nou zei hij over Noord-Korea natuurlijk wel van... wij vernietigen Noord-Korea als het ons aanvalt. Dat lijkt mij op zich nog wel, hè, wat je ervan vindt. Maar daar zit nog wel een zekere relativering in. Hij zei over Venezuela, dit is precies zoals socialisme bedoeld was. Ja, en ook toen ging er wel een golf van... ja, wat zal het zijn geweest door de zaal? Ja? Sommige mensen die moesten lachen, een beetje. Het was natuurlijk wel duidelijk... dat Venezuela zelf, die in de zaal zat, het allemaal wat minder grappig vond. Ja. Maar dat ze er een potje van maken, dat bent u vermoedelijk wel... Kijk, laat ik zeggen, mijn definitie van socialisme... is niet wat we nu in Venezuela zien. Tenminste, ik mag ook aannemen dat u dat geen seconde van mij dacht. Ik dacht dat ook niet, nee. Heel goed, Nee, maar dan hebben we dat nu bevestigd. Goed. Eibeltje Bergmoes zit hier aan tafel. Kent u haar?
Nee, ik had haar nog nooit ontmoet, maar voor het eerst. Ja, ja. Zij is lid van de Tweede Kamer. Ja, maar zij zat niet in een van de commissies waar ik mee te maken heb. Ja. Daar zaten collega's van haar. Maar goed, heeft hij toch 6 jaar gezeten in die Kamer? Maar u had geen idee in ieder geval. Nou ja, ik ken niet alle Kamerleden als ze niet bij mij in de commissie zitten. Dus we hebben elkaar, ja, zij kennen ze, volgens mij hebben we elkaar nooit de hand gedrukt. Maar dat hebben we vanavond goed gemaakt. Ja. Nou, kijk even, want zo begon het allemaal. Ja, het is natuurlijk fantastisch als je kinderen dit kunnen meemaken. Ja. Allemaal netjes in het pak. Natuurlijk cool als je moeder dan in de Tweede Kamer zit. Ik zit hier niet zomaar. Ik zit hier niet voor mezelf. Ik zit hier voor Nederland. Dat zie ik echt als mijn verantwoordelijkheid, als volksvertegenwoordiger. Ik beloof trouw aan de koningin, aan het statuut voor het koninkrijk en aan de grondwet. Dat we klaar en beloofd. Dan is aan mij de eer u als eerste van harte te feliciteren. Ja, het zijn mooie beelden, hè? Het zijn ook bijna de enige beelden die we van u hebben. Ja, dat was had je snel opgezocht, ja. Dan ben je snel doorheen door dat beeld. Ja, ja, ja. U werd een beetje omschreven door de mensen in Den Haag die de politiek volgen als het meest onopvallende Kamerlid. Ja, dat is een feit. Ja, bent u het daarmee eens ook ja, wel? Ja. Ja. U heeft een boek geschreven dat heet Voorlichting loopt met u mee tot het ravijn. Misschien even goed om die titel te verklaren. Nou, Voorlichting loopt met u mee tot het ravijn. Dat was eigenlijk een toi-toi-toi, zoals je het in theater hebt als je de bühne opgaat. En dan geef je elkaar toi-toi-toitjes. En van mijn voorlichter, Eva destijds, zei ze van nou, wij lopen met je mee tot het ravijn, maar we springen niet mee. Dat mag je zelf doen. Ja. Dus ik vond het ook, die kende ik dus nog niet, want van elke subwereld heb je weer je eigen dingetjes. En dat vond ik wel een leuke titel om dit zo mee te geven. Ja, dat is het ook. Ja. Zou je zeggen dat je ook in het ravijn terecht bent gekomen? In zekere zin wel. En ben ik daar natuurlijk ook zelf ingesprongen. Sowieso als je de landelijke politiek gaat, bevind je in een wereld waarvan je toch niet precies weet hoe die eruit ziet. Je weet dat het de slangenkuil is waar ik kom uit bedrijfsleven. En wist niet eigenlijk waar ik aan begon. Nee, en als je het boek leest, wat ik gedaan heb, maar helaas wel gewoon via een, in mijn geval via de telefoon, het is er nog niet. Althans, morgen nog niet ligt het in de winkel. Ja. Dus ik kan er niet nu even doorheen bladeren en stukjes voorlezen in die zin, maar als je het leest, dan lijkt het ook wel een slangenkuil, ja, die VVD-fractie. Ja. Dat ja. is het ook. Ja. Ja. Wie is de grootste slang? Nou, dat is wel een wedstrijd, denk ik. Dus kan je wel een wedstrijdje houden. Maar je hebt natuurlijk een systeem van een fractiebestuur. Die heeft het in feite toch wel heel erg voor het zeggen. En wat je ziet is dat het eigenlijk een schaakspel is. Waarbij de mensen die het voor het zeggen hebben de koning en de koningin zijn. En dan heb je de torens, de paarden. En de mensen worden ook in stelling gebracht. Je hebt ook verschillende openingen. En ik was dan een van die pionnen, zou ik maar zeggen. En die werd dan naar voren geschoven. Ja, maar ik als pion wilde graag ook zelf dat veld verkennen. Ja, en dat werd natuurlijk niet zo op prijs gesteld. Nee. Nee. Het is een... herken je al iets? Dat je zegt, ja, het is net de Partij van de Arbeid. Zeg. Nou ja, ik ga nu voor het eerst Tweede Kamer in. Dus ik heb nog nooit in een fractie gezeten. Nee. Dus ik luister met belangstelling. Nou, weet waar je aan begint. Ja. Ja. Je noemt je collega's stemvee. En jouzelf ook. Je noemt jezelf, geloof ik, zelfs Clara 39. Ja. Te maken heeft met de 39e plaats op de lijst. Ja. Daar zit dus een zekere mate van zelfspot ook, ook in het boek. Ja, ik hoop ook wel dat mensen echt ook een beetje moeten lachen om dit boek. Want de waarheid is eigenlijk te erg om zonder een tong in cheek eventjes op te kunnen schrijven. Want het is daadwerkelijk zo erg als ik het beschrijf. Ik illustreer het eigenlijk. Maar wat belangrijk is, is dat mensen het beeld krijgen van hoe dat is als je dus als Haagse politicus start. En ik ben in een systeem gestapt van een partij, een fractie, die toch eigenlijk behoorlijk is vastgelopen. En normaal dan moet je jezelf vernieuwen, hè? Dan kom je daar weer uit. Uit een systeem wat een beetje gaat rotten, zeg maar. En in dit geval is dat mij ook verder niet gelukt. Maar dan krijg je dus wel dat ik een boek ga schrijven. En dit is een symptoom, dat zie je vaker bij een partij. En nou, bij de VVD is dat nu ook gebeurd. Ja. Maar goed, kijk, wat je ziet is dat stemvee, dat betekent ook dat je op bepaalde momenten moet je in die Tweede Kamer zijn om bijvoorbeeld je stem uit te brengen. Meestal weet je al wat die stem is. Daar ben je uren aan het wachten. Je schrijft dat jij maar een beetje aan het Netflixen bent. Uren daar op je kamer. Ik zeg maar even wat je te wachten staat straks. Maar wat je ook kunt doen is op een terrasje buiten zitten en wat drankjes drinken. Oh ja. Een boek lezen, werken, iemand bellen. Ja. Ik las dat er collega's van je teut de kamer ingaan om te stemmen.
Nou, weet je, mijn dag begint om 5:15 ochtends. Dan rij je naar Den Haag. En dan ga je stemmen als er zo'n motie van wantrouwen is ingediend aan het einde van zo'n debat. Dat is vaak om 12:00. En weet je, om 8:00 na het eten, dan sla je nog wel zo'n boek open, maar op een gegeven moment neem je het niet meer op. En iedereen was om mij heen aan het Netflixen. Ik denk, dat moet ik ook doen. Dus toen heb ik zo'n abonnement genomen. Heerlijk. Nou, de rest die ging dan nog Nieuwsport in of in die tenten eromheen. En dan ging de bel. En sommigen moesten echt wakker worden gemaakt om te gaan stemmen. Want dan was het een motie van wantrouwen. Nou, dat is één stem. Je hoeft ook niet je arm omhoog te doen, want je wist al dat je nee ging stemmen. Maar je moest er wel zijn. Ja, maar dat is wel stuitend natuurlijk. Want dan denken mensen van, goh, die hebben toch hard gewerkt, die Kamerleden. En dan kom je om 3:00 thuis of zo. En ik, wat heb ik nou gedaan? Ja. Maar hoe red ik hiermee het landsbelang? Wat is voor jouzelf de grens van, laten we zeggen, openhartig verslag doen van wat er gebeurt? En in welke machine je terechtkomt? En nu wordt het rancuneuze roddel. Ja, dat is dus een thin line. Maar ik heb gemeend omdat de ernst, hè, wat ik heb beleefd, is zo ontzettend raar. Dat je al snel kan zeggen van, nou, dat kan niet. Dat kan niet. Dat ik heb gemeend om ook aan het... voorbeeld waarvan je dan echt zegt, dat kan gewoon niet. En toch was het zo. Ja, nou, dat bijvoorbeeld ten aanzien van de beeldvorming, dat beeld daadwerkelijk belangrijker is geworden dan inhoud. En dat staat in een communiqué van voorlichting van 2013. Dat daadwerkelijk is besloten dat beeldvorming heel belangrijk is. Ik kom uit de marketing- en saleswereld, dus ik weet daar alles van. Hoe belangrijk beeldvorming is, dat ontken ik ook verder niet. Maar het ging zelfs zo ver, en daar werd je gewoon een beetje in ingerommeld, dat het beeld vooraf werd bepaald voordat jij überhaupt een onderwerp ter hand nam. En dat vond ik een stap te ver gaan. Ik vind het een beetje onduidelijk. Wat is dan een beeld wat wordt bepaald voordat je een onderwerp ter hand neemt? Nou, mijn passie was bijvoorbeeld de onderkant van de samenleving. Ik vond dat wij daar als liberalen een heel goed antwoord op hebben, daar waar socialisten met alle respect toch wel zijn vastgelopen. En ik wilde dat naar voren brengen. En ook voor mijn fractie een visie ontwikkelen. En dan wordt op een gegeven moment van tevoren bepaald dat nooit een item kan worden, dat de VVD daarmee naar buiten kan komen. Ja. Daarom heb ik ook dat 13-puntenplan, wat eigenlijk een product is uit de fractie, van mensen die ik heb geïnterviewd in de fractie, die hun sociale liberale hart hebben laten horen, heb ik vervat en wilde ik uitdelen aan iedereen en dat mocht ik niet. Nee. Nou, zo gaat het dus. Ja, Halbe Zijlstra, de baas in de fractie, hè? Reageerde heel kort en misschien zelfs een beetje korselig van, ja, luister eens, mensen die teleurgesteld zijn, nou, misschien kunnen we het even horen, dus het is één zinnetje. Weet je, ik vind als iemand teleurgesteld is over het feit dat je niet teruggekomen bent in de Kamer, iedereen reageert er op zijn eigen manier af en daar ga ik verder helemaal niks over zeggen. Nee, hij zegt er dus niks over. Wel zie ik functioneringsgesprekken. Hij zegt voldoende, hè? Want dit is ook volgens protocol. Dat hij zegt in dit item 2 keer teleurgesteld. Ja. En de manier, de soort duiding bij een voetbalwedstrijd kan je bij dit soort items geven. Is het keyword wat is ingestoken is teleurgesteld. We framen haar als zijnde van, vrouwtje, teleurgesteld. Dus die gooien we erin. Dat herhalen we een aantal keer op verschillende creatieve manieren. Ja. En dat kan je eruit destilleren. Kijk, Halbe is natuurlijk enorm getraind. Die hoeft daar geen voorlichting meer bij. Maar normaal gesproken spreek je het even een beetje voorlichter in. Hoe ga ik erin? Als ik een reactie krijg, hè, om 9:00 komen ze bij elkaar en dan spreken ze dat door. Dus je ziet nu ook, Rutte geeft geen reactie. Halbe geeft een reactie, want die wordt ook het meest besproken in het boek. En dat herken ik. Maar heeft hij niet ook gewoon gelijk? Want ik heb ook wel het verhaal gelezen van een vrouw die behoorlijk teleurgesteld is in het hele politieke bedrijf waar ze toch 6 jaar heeft gezeten. Ja, ik ben wat dat betreft, kan je zeggen, als VVD-Kamerlid, hè, om daar als een pion in die mal te zitten, daar ben ik niet geslaagd. Ja. Nee, dat geef ik als eerste toe. Dat heb ik ook in mijn boek goed beschreven. Maar wat belangrijk is dat een keer dat proces wordt beschreven, hoe loopt dat? Want je gaat met je idealen, ben ik erin gegaan, hè, vanuit de inhoud. Mm-hmm. Toch uit de marketing saleswereld, ik ben echt wel wat gewend. Ja. En dat je dan dus vastloopt omdat je denkt van, hey, deze idealen mogen dus niet verkocht worden, terwijl ze wel degelijk liberaal zijn. Ja, wat mij opviel en wat ik ook wel opmerkelijk vond, was, kijk, je hebt op een gegeven moment van die functioneringsgesprekken waarin
Mijn gevoel was dat Halbe Zijlstra dat allemaal heel keurig deed. Zoals je dat hebt neergelegd. En ook zegt van, ik waardeer je inzet, ik waardeer je eerlijkheid, ik waardeer van alles in je. Ja. Maar je bent geen politiek talent. Nou, vermoedelijk had hij daar ook wel gelijk in. Ja. Wat hij daar helemaal gelijk in. Want... Maar ergens, en dat is dan meen ik niet Halbe Zijlstra, maar ergens in het boek wordt dan op een gegeven moment ook gezegd, misschien kunnen we wel kijken of we nog ergens een burgemeestersbaantje voor je hebben. Ja, maar dat is dan iemand anders die dat dan weer tegen mij zegt. Ja. Maar dat is toch eigenlijk wel een vrij pijnlijke conclusie, hè? Van je bent niet zo goed, maar misschien kunnen we kijken of je nog wel ergens burgemeester kan worden. Ja, die laat ik ook voor de rekening van degene die dat heeft voorgesteld. Nou ja, maar zo moet het natuurlijk niet gaan. Nee. Kijk, lijkt me evident. Ja. Ja. Manon Fokke is de persoon die dat regelt voor de PvdA. Dat weten we ook. Neem ik aan dat u dat weet. Maar er zijn alle mainstream partijen, die hebben één persoon in de fractie zitten, die in de gaten houden welke baantjes er zijn. Dat beschrijf ik in mijn boek hoe dat gaat. Ook Sander Dekker houdt dat ook in de gaten. Sander Dekker houdt de ambtenarenbaantjes in de gaten. Ja. En als je niet functioneert, dan kan er dus gezegd worden van, maar je kunt altijd nog wel. Oké, Kamerlid is niet gelukt, eibeltje. Ja. Maar burgemeester zien we nog wel zien. Ja, en toen zei ik van, wat zeg je nou? Ja. Ik burgemeester, daar ben ik totaal niet geschikt voor. Ik bedoel, enig zelfinzicht heb ik inmiddels wel gekregen. Ja. Niet geschikt als Kamerlid, niet geschikt als burgemeester. Nou, dat wil ik niet zeggen. Ik denk namelijk dat er veel meer mensen zoals ik in de Kamer zouden moeten zitten. Je moet niet allemaal eibeltjes hebben. Maar je moet ook niet allemaal beroepspolitici hebben. Kijk, ik woon in Julianendorp. Ik woon in een dorp met allemaal mensen die bij de marine werken. Ik heb het leven meegemaakt. En dan is het een hele mooie bekroning om volksvertegenwoordiger te worden. Ja. Want wat is een politicus? Ja. Het is maar een volksvertegenwoordiger. Zou je nog steeds volksvertegenwoordiger willen worden? Nou, het is natuurlijk een onbevredigend gevoel als je denkt van, hey, in dat malletje waarin ze mij wilden drukken, met mijn type kan ik daar niet in. Maar een volksvertegenwoordiger is het mooiste wat er is. Maar de vraag was, wil je dat nog steeds? Als die gelegenheid zich voordoet, dan denk ik dat ik zeker mijn verhaal nog wel wil vertellen. Ja, want moeten dingen gewoon veranderen in Nederland. Ik geloof dat bij de VVD niet gaat lukken, maar is er een gesprek met Thierry Baudet geweest? Thierry wilde mij meteen erbij. Dat pleit voor Thierry, want hij... Maar wil je dat ook? Nou, ik heb daar eerlijk gezegd, ik ga eerst mijn boek schrijven. Die laatste twee weken wilde die mij al hebben. Want dan zat er meteen iemand voor Forum voor Democratie in de Kamer. En ik heb dat tot nu toe heb ik dat afgehouden. Omdat ik me niet actief wil inzetten voor een beweging die ik nog niet ten volle ken. Want ik wil niet een tweede keer in die valkuil stappen. Goed. Want dan is het dan is Thierry teleurgesteld. En we willen toch geen teleurgestelde Thierry. We hebben helemaal geen zin in teleurgestelde mensen, toch? En al helemaal niet teleurgestelde mannen. Nee. Dankjewel. Teleurgestelde mannen, dat moet je al helemaal niet hebben. Hier zit het tegenovergestelde van een teleurgestelde vrouw zit schuin tegenover mij. Blij, toch? Ja, ik ben goed teruggekomen. Heerlijk, hè? Lekker. Ja. Hoe gaat het? Voel je goed? Ja. Het seizoen zit er eigenlijk op. En het droomdoel wat ik altijd had gesteld, heb ik gehaald. En ongelooflijk. Ja, eens even kijken? Graag. Annemiek van Vleuten, op een rottig parcours, zoals ze het zelf zegt. En dus is het een Van Vleuten parcours. En tijdrijden, nou, dat gaat ze zo meteen wel even laten zien hoe je dat moet doen. Hier, met nummer 19. Oeh, Van Vleuten, tussen de reugeldruppels door. Dit is hard terrein. Zo heeft ze het zelf aangekondigd. Rottigheid, daarvan moet ik het hebben. Hier komt die tijd. Ze is sneller, Annemiek van Vleuten. Op een natte weg. Heeft het in de afdaling gedaan. Hier komt Annemiek van Vleuten op het laatste rechte stuk. En nu vecht ze zich naar de finish. Alles eruit. Het goud vandaag gaat naar de huilende Annemiek van Vleuten. Het zilver gaat naar Van der Breggen. En die wordt hier omhelst, rechtsboven. Ja. Vind je het leuk om terug te zien? Sorry? Kijk je zoiets dan meteen ook terug? Nee, ik ben nu wel echt zo geleefd. En ik was ook wel gelijk in de focus voor de wedstrijd van zaterdag. Dat ik niet. Maar gisteravond was ik thuisgekomen heel laat. En toen kon ik het niet laten om het toch even terug te kijken. Ja. En wat vind je dan als je terugkijkt? Want je bent natuurlijk ook streng voor jezelf. En dan zie je bijvoorbeeld dat laatste stuk. Dan zie je dat die vrouw die perst daar elke druppel energie perst. Ja, dit ziet er niet meer uit. Ik noem dit hakken en zagen. Ja. Ik kan het niet uitleggen. Maar je benen zitten helemaal vol met lactaat. En je krijgt ze dan eigenlijk niet meer soepel rond. Ja. Maar ik wist wel dat echt de favorieten moesten komen. Dus dat ik
Ik zei daar tegen mezelf, ik wil niet met 1 seconde verliezen. Dus dan haal je het echt in elke vezel uit je kleine teen. Probeer je nog wat kracht te vinden. En op een schaal van 1 tot 10, hoe pijn doet het dan bijvoorbeeld? Oh, 10 plus. Ja, echt. Je gaat helemaal maximaal. Je kan helemaal niks meer. Je deelt hem zo in dat je, als je een goede tijdrit rijdt. Ja. En daarom is het ook een verschrikkelijke discipline. Het is echt, als je wordt wakker en ik denk al vandaag, oh, ik moet vandaag 3 keer doodgaan. Ja. Dat is echt... Want je weet, als je niet alles geeft, dan ga je niet hard genoeg. En dan kan je ook niet winnen. Nee, en vooral ook omdat het natuurlijk... Ja, je weet ook niet wie er nog... Ja, je weet wel wie er achter je komt, maar niet met welke tijd natuurlijk. Nee, ja. Dat was de klas. Als je als laatste finish, dan weet je inderdaad... Dan weet je dat je of je winnend over de streep komt. Maar daarom zit ik ook nog zo te hakken en zagen naar die finish toe. Want ik weet niet wat die anderen nog achter mij gaan doen. Ja. Hoe kom je van die fiets af? Je zegt hakken en zagen. Ja. En dan zit te kijken, is een stang, hè, een herenfiets. En hoe kom je daar dan van af? Want moet je daar geholpen worden of zo? Ik weet nou, de meeste move die je echt hebt is gelijk op de grond gaan liggen. Ja. Maar ik probeer dat wel gewoon beter is. Even door te rollen, omdat dat ook gewoon beter is. Ja. En, dan, en wat je daarna dan toch vrij snel deed, daar hebben we ook beeld van... is dat je naar je moeder toe ging. Zullen we even kijken? En gaat nu maar 4, Annemiek. Pas op. Dit wilde ze al een hele tijd doen. Alsof je moet zaterdag ook nog. En daar is het. Deze omhelzing. Die zat er al een hele tijd in. Die moest eruit. Ja. Waarom moest je meteen naar je moeder? Dat zegt die verslaggeving ook. Die moest eruit. Dit moet nu gebeuren. Nou ja, winnen is leuk, maar de vreugde met iemand delen is nog veel mooier. Ja. En natuurlijk, voor mezelf had het niet de lading van wat er vorig jaar allemaal is gebeurd. Maar voor mijn omstanders wel. En daar ben ik me ook wel echt bewust van. Ja. En vorig jaar heeft mijn moeder natuurlijk zoveel ellende aangedaan. Ja. Die zat voor de tv te kijken in Rio. En dat je dan nu in dit geval echt... Kijk, het is ook geen, het is ook niet makkelijk om voor mijn moeder om te plannen dat ze er altijd is op de mooie momenten en ook op de slechte momenten niet. Maar ze was er nu op een mooi moment en dat was echt geweldig om te delen. Ja, je moeder zit daar, Ria van Vleuten. Het emotioneert u, hè, als u dat zo hoort. Ja. Als ik het weer zie, enorm, ja. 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 En wat raakt u dan vooral zo? Ja, dat het nu toch eindelijk gelukt is. Want weet je, je weet gewoon wat je kind er allemaal voor over moet hebben... En zeer gedisciplineerd leven en altijd maar weer toch zo mee doorgaan. En dan, dan is het toch best wel een heel grote klap als je dan toch zo tegen de vlakte gaat daar in Rio. Ja. En dan moet je toch weer de energie en de moed hebben om toch weer door te gaan. En dat heeft ze dan toch voor elkaar gekregen. Ja. En dat emotioneert je dan gewoon omdat je denkt, ja, mijn dochter, die heeft het mooi gedaan. Ja. Het is nu gelukt. Ja. Ja. En het zijn misschien een beetje privévragen, hè, natuurlijk. Maar waar heb je het dan over als je zo met elkaar zo staat? Ja, het eerste wat ik wel tegen mijn moeder zei, van ik wil het eigenlijk moment even met z'n drieën delen. Dat is met mijn moeder en ik had het ook graag met mijn vader willen delen. Maar mijn vader is in 2008 overleden. Ja. Dus dat zei ik ook. Dat was het eerste wat ik was eigenlijk helemaal daar niet bezig met Rio. Ik voel wel de emotie bij me. Voor mij was het gewoon een heel groot doel wat ik heb gehaald. En wat al heel lang in mijn hoofd zat. En Rio ligt voor mij al lang achter mij. Maar de mensen om me heen heeft het toch wel een hele impact. Ja. Want die staat die valpartij nog op het netvlies. Ja, jouw vader was ook wel belangrijk in jouw carrière in die zin. Die stimuleerde jou ook wel. Nee, eigenlijk niet. Mijn ouders zijn sportief. Ja? Ze keken het wel, hoor. Het was wel sport als heilig op 7 uur 's avonds. Dat was heilig. En ik heb wel sport hard meegekregen in de zin van sport volgen. Ja. Maar zelf sportief waren ze helemaal niet. Oh, Oké. Dus omdat je zegt van ja, ik had natuurlijk graag dat mijn vader erbij was. Dat is natuurlijk zo. Ja, dit soort momenten wil je gewoon kijken naar voeling natuurlijk ook dat ik daar mis ik mijn vader. En ook dat mijn moeder daar alleen staat. Ik had natuurlijk dat veel mooier gevonden als mijn moeder samen met mijn vader die wedstrijd kan kijken. Ja. Maar de andere kant, en waarom ik ook heel geëmotioneerd was eigenlijk daar bij die finish, is dat ik het nog wel met mijn moeder mag delen. Ja. En daar ben ik heel dankbaar voor. En, en het is ook niet altijd eenvoudig dat je moeder er altijd is op de mooie moment. Maar ze was er nu. En ja, dan is het zoiets van, dan klim ik over dat hek heen. En dan ga ik even dat met haar vieren. En ook even refereren aan mijn vader. Wat heb je allemaal meegenomen? Want er ligt van alles op tafel. Het mooie aan wielrennen is dat je dus als je wereldkampioen wordt, dan krijg je zo'n trui, maar dat is dan op het podium. Maar mijn ploeg gaat nu ook dus helemaal een pak maken waar ik dan het hele jaar, als ik een tijdrit rijd, mag ik in deze regenboogtrui rijden. Ja. Dus ik zei ook al tegen mijn trainer Louis Lehaai van, we gaan nu alleen nog maar tijdrit trainingen doen. Dus we gaan alleen nog op de tijdrit trainen. Hij zei, we gaan alle tijdrit uitzoeken. Nee, dat is een grapje, maar... dat is wel heel mooi in ieder geval eraan. Dus dat je elke dag, of eigenlijk elke keer als je die tijdrit fiets rijdt, word je er aan herinnerd dat je wereldkampioen bent. Ja. Ja, nou ja, dat is de medaille. Maar dit vind ik eigenlijk zelf
ja, het mooie aan, ja, aan het regen. Vind je deze nu even mooier dan die medaille? Omdat het nu wat dichterbij staat in tijd? Of, is het, of, kun je ze niet naast, of staan ze gewoon naast elkaar? De medaille van... Ja. De medaille en de trui bedoel ik. Ja, deze ga ik ook nog aan hebben. Dus nee, ik heb eigenlijk niet zo veel. Ja, met die medaille ga je niet fietsen. Nee. Heb je niks met medailles? Nee, helemaal niks. Nee. Hij is wel heel mooi. Hij gaat er ergens. Ja. Ik geloof dat Albert die medaille wil. Ja. Ja. Hij staat bij beelden, denk ik. Je bent even vasthouden, Albert. Maar ook een brosje. Heerlijk. Zo hier. Nee, dus dat is ontheiliging, als ik dat even zeg. Ik vraag me altijd af hoeveel dat weegt. Dus mag ik het ook even? Ja, kijk uit, Eibeltje. Pas op. Pas op. Ik hou van goud. Tot aan het ravijn. Ik wil nog één klein dingetje met jou doornemen. Want je hebt tegenslagen gehad. Je hebt net een hele belangrijke genoemd. Daar hebben we allemaal het beeld van gezien. Het verschrikkelijke beeld, dat gaan we ook niet, zeker niet herhalen nog. Die gruwelijke val in Rio. Maar je hebt ook iets gehad wat veel minder zichtbaar is. Namelijk problemen met je lies-slagader. Ja. En dat is een grote ader uiteraard. Die ervoor zorgt dat dat zuurstofrijke bloed ook een beetje naar je benen vloeit. Ja. En dat ging niet goed. Nee, ik heb een operatie aan gehad en meerdere keren. Maar één keer was dat zo erg mislukt dat ik zelfs eigenlijk op mijn stadsfiets, als ik na die operatie denk, ik word eraan, het is verholpen. Mijn been krijgt geen bloed meer, het is ook geen power meer daardoor. Dit bloed heb ik nodig naar dat been. Ja. En zelfs op mijn stadsfiets merkte ik al van, dit is gewoon, dat het heel erg mislukt was. En dat was ook in het jaar van de Olympische Spelen naar Londen. En ik had dat jaar een heel goed jaar gehad daarvoor. Ja. Dus dat was... ik noem voor mij de Rio-val was wat dat betreft peanuts. Want ik heb van die blessure, dat heb ik echt ook echt gedacht aan stoppen. Trainen had ik geen zin meer in. Ik had het moeite soms om uit bed te komen om een training te gaan doen. Ja. En heb je dan nog wat aan je moeder eigenlijk? Ja, mijn moeder wist dat wel en ik kon het niet met iedereen delen. Maar toch is dat... dat is wel iets waar je zelf bij jezelf heel erg mee moet dealen. En ik wist ook, stoppen was voor mij ook geen optie. Omdat ik ook wist, ik had ook nog geloof gehad dat dit erin misschien wel in zou zitten. En ik was nog niet klaar. En ik ben heel blij dat ik dat ben doorgegaan. Ik heb geluk gehad dat ik nog een keer ben geopereerd nadat het verholpen is. En sindsdien, 2014, ben ik in de tweede lijn. Ja. En als je zegt, ik was nog niet klaar, dan kun je nu ook wel zeggen, ik ben nog niet klaar, toch? Nou, ik ga in ieder geval nog even door, want ik heb er bijna misschien nog meer lol in dan ooit. Niet alleen omdat de prestaties goed gaan, maar ik vind het fietsen en het wielrennen gewoon, ik geniet er heel erg van. Ja. En, het is wel lastig als je soms ook de tegenslagen krijgt, maar als je dan ook weer die beloningen krijgt, dan motiveert het alleen maar meer. En ik heb eigenlijk mijn beste jaar ooit. Dus, Nou ja, en wij genieten er allemaal van. Ja. Van dat maakt het ook heel erg. Dank je wel. Ja, Lilianne Ploemen. Heb je enig idee wat er eigenlijk in onze wereld een beetje gebeurt? Volg je het allemaal? Of zit je zoals... dat volg ik zeker. Meestal zit je weer ergens in een vliegtuig. Of ja, maar goed, weet je, dat is natuurlijk wel mooi. Allemaal van die iPhones. Dus ik volg het nieuws. Ik hou erg van sport. Dus kijk, ik kan niet alle uitslagen van die rit reproduceren. Maar ik wist wel het meisje dat zo vreselijk gevallen was. Ja. Dat die nu gewonnen had. Ja, precies. Ja. Nee, dus ik probeer wel een beetje ook de gewone dingen... een beetje bij te houden. Juist. Anders word je ook wel een beetje raar. Ja. Denk ik. Ja. Ja, dat denk ik ook. Net terug uit Amerika. Ja. Bij die VN-bijeenkomst geweest, waar je net al iets over zei, waar Trump ook sprak. Trump is natuurlijk sowieso iemand die misschien toch ook best wel belangrijk is als inspirator voor Lilianne Ploemen. Nou ja, dat is misschien iets te veel eer, inspirator. Maar ik heb wel, toen hij in januari zei dat al het Amerikaanse geld voor gezinsplanning, seksuele voorlichting, veilige abortus, juist, teruggetrokken zou worden. Toen dacht ik, ja, maar dat moet toch echt niet. Weet je, meisjes en vrouwen hebben ook in ontwikkelingslanden het recht om zelf over hun eigen lichaam, over hun eigen seksualiteit te beslissen. En ja, als ze geen informatie hebben of ze kunnen niet aan de pil of condooms komen, dan heb je niks aan die beslissingsbevoegdheid. En dus ik dacht, er moet in actie komen. En dat heb ik gedaan. Precies. Ja. En waar het bij die actie natuurlijk ook om gaat, is dat hij niet beslist, maar dat zij zelf beslist. Natuurlijk, ja, maar ja, is het woord, She Decides. She Decides, ja. Ja, toen het initiatief bedacht werd, hadden we niet meteen die naam, hoor. Weet je, het was ook... dus ik had het bedacht, toen gingen we het uitwerken. Mensen van mijn staf zeiden nog van, god, moeten we het niet samen met andere Europese landen doen? Ik dacht, nou nee, dat gaat allemaal eindeloos duren. We moeten nu actie ondernemen. Laten we even kijken.
President Trump also reinstated a global gag rule that bans U.S.-funded groups from discussing abortion. The Dutch government is calling for a global fund. An international abortion fund in response to Donald Trump's decision to ban foreign aid. We raised 180 million euros, but we're not there yet. Call on your governments. Support She Decides. Donate whatever you can spare, because we need her to be able to decide. Thank you. Ja. Ja, inmiddels hebben we al 292 miljoen euro. Bijna 60 landen doen mee. En dat is natuurlijk wel heel bijzonder om te merken dat... kijk, ik heb altijd al pal gestaan voor de rechten van vrouwen en meisjes. En soms dacht je, nou ja, weet je, dat vind ik belangrijk en een paar anderen. Maar de rest van de wereld denkt, nou ja... We zullen nog wel eens zien, maar dat is een misrekening. Want ja. Nou ja, Afghanistan doet mee, Cuba doet mee, Zuid-Afrika, Ethiopië. Echt heel bijzonder. Ja. Is dat 200, dan niet een beetje window dressing? 292 miljoen euro. Juist. Wacht even, het voormalig Kamerlid... Nou, ik hoor dat Afghanistan meedoet. En dan denk ik, van, is dat niet een beetje window dressing? Want in Afghanistan trouwen meisjes van 13 met een man van 65. Die man kan daar misschien wel heel gelukkig mee zijn. Ik bedoel... Maar echte liefde, daar gaat het dus niet meer om. En als je dan een land als Afghanistan laat meedoen en laat mee gloreren in dit mooie succes, dan denk je, dan is er toch wel even wat aan de hand. Dan ben je cynisch. Want er is een overheid, een regering in Afghanistan met die minister van Vrouwenzaken, die al die dingen die jij nu zegt, hè, dat er nog kindhuwelijken zijn, dat weten zij natuurlijk ook. Maar daar willen ze wel iets aan doen. En dat is natuurlijk wel heel erg belangrijk. Ook in Ethiopië gebeuren er nog dingen die wij absoluut niet oké zouden vinden. Maar daar willen ze wat aan doen. En dat is natuurlijk het grote verschil met 20, 30 jaar geleden. Toen dachten die regeringen, nou ja, laat ze het maar uitzoeken, die vrouwen en meisjes. En nu denken ze, misschien toch wel goed als we zorgen dat ze de baas over zichzelf kunnen zijn. Langer naar school kunnen gaan. Ik vind het heel naïef, echt waar, serieus. Nou, en ik vind jou heel cynisch. Ja, dat mag zo zijn. Maar wat ik zie is dat mensen hier naartoe komen omdat ze daar geen toekomst hebben. Ik heb dat met Sigrid Kaag besproken. Mm-hmm. Dat was tijdens mijn Eurabia-incident. Ja, D66, hè? Ja, Sigrid Kaag heb ik gevraagd van, goh, VN die zet zich in voor geboortebeperking. En, maar wat doen jullie ook aan de enorme bevolkingsgroei die ons afkomt? 4 miljard mensen extra erbij. Allemaal, bijna allemaal, komen ze straks uit Afrika. Wat doen jullie daaraan? Nou, maar daar gaat dit toch juist over? Dat meisjes zelf maar mogen beslissen? Maar dan zie je dat zo weinig effectief is. Dat die mannen alles beslissen. Sorry. Je moet er ergens beginnen. Ja, en ik kan me herinneren, kijk, ook Nederland doet dat al jaren. We rapporteren daar ook over. Dat kan iedereen ook op een website zien. We geven niet alleen maar voorlichting, maar we zorgen ook dat vrouwen en meisjes condooms hebben, dat ze de pil kunnen krijgen, dat maar de moeder beslist, en kind zorgt. Uiteindelijk beslist in die land de man wat de vrouw doet. De vrouw heeft gewoon helemaal niks te vertellen. Vroeger was er ook meneer Pastoor die hier beslist. Waar een gezin van 14 kinderen. Ja. Dat bestaat ook niet maar meer. Nee. Dat is een verschil van 60, 70 maar wat is jaar. Ik snap wat je zegt van het is voor vrouwen moeilijker om een eigen besluit te nemen. Maar wat is het alternatief? Je kunt zeggen, ik doe er wat aan. Of ik probeer vrouwen te organiseren in die landen en daar is geld voor. Zo is het. Of je zegt, ik ben cynisch en we doen er maar niks aan. Nee, het is en. Weet je, als je dus geen oog hebt voor de mannen, je concentreer je alleen maar op de vrouwen. Die vrouwen die bereik je via de mannen en via de moeders. Het is een hele andere cultuur. Als je sluit het ander toch niet uit. Nee. Kijk, ik werk bijvoorbeeld met een... Ik sprak een jongen uit Oeganda, een jonge arts. En die vertelde, wij zeggen tegen vrouwen, je kunt naar ons ziekenhuis komen om inderdaad kraamzorg te krijgen of seksuele voorlichting. Maar we helpen je alleen als je man meekomt. Want die man die moet ook begrijpen dat zo'n vrouw zelf keuzes mag maken. En dat gaat inderdaad niet vanzelf. Ik vind het een heel raar idee om te zeggen, joh, laat ze het maar lekker aan hun lot over en die maar man dat zeg ik dus niet. Dat zeg ik dus niet. Ja, maar wat is je alternatief dan? Mijn alternatief is dat je er oog voor hebt dat je een hele bevolking nodig hebt en dat er een cultuuromslag moet komen vanuit het land zelf. Maar daarom is het zo belangrijk dat al die landen zelf meedoen. Kijk, dat is ook zo'n interessante redenering van, ja, het is een die vrouwen zelf die kunnen niet over zichzelf beslissen en in die landen weten ze zelf niet wat ze willen. Dat is natuurlijk onzinnig. In al die landen zijn vrouwenorganisaties, zijn artsen, verplegers die zich daarvoor inzetten. Sterker nog, in heel veel van die landen zijn er gewoon wetten die zeggen,
die kindhuwelijken, die willen wij niet meer. En dat dan vervolgens de uitvoering te wensen overlaat, dat is zeker waar. Maar daarom doen we dat samen. Ja. Nou, alle respect ervoor, ja, maar okay. Nou ja, we verschillen gewoon enigszins van mening. Het leidt in ieder geval tot een prijs. Ja. De Aletta Jacobsprijs, dat is mooi. Die wordt pas volgend jaar geloof ik. Ja, 8 maart op Vrouwendag. Ja, mogen mannen ook meedoen hoor. Ja. Vieren we samen. Ja. Ja. Yes. Ja. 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 En alles wat ertussen zit. Maar goed, en daarna, en ik denk toch wel tegen 8 maart... zou het mij niet verbazen als we een nieuw kabinet hebben hoor. Klinkt nu gek. Ja, ik weet het. Maar ik kan weet, maar zo. Ik moet eerlijk zeggen, toen ik aan, laten we zeggen... het nieuwe politieke seizoen begon... Ja. Dacht ik eigenlijk dat ik nu Kamerlid zou zijn. Ja, maar dat is niet zo. Ja, ze nemen hun tijd. Dus ja, laten we hopen dat er iets goeds uitkomt. Ja. Dat zou dan wel moeten. Ja, stel dat er iets goeds uitkomt. Ja. En laten we eens aannemen dat iets goeds is... dat het een kabinet is, net als het huidige kabinet... of het demissionaire kabinet eigenlijk, dat gewoon de hele rit uit zit. Ja. Ja. Zit jij dan ook de hele rit uit? Ja. In de Kamer? Ja. Vorige week heb je geloof ik nog Obama even gesproken. Zeker. Maar dat kan dus ook als je in de Kamer zit. Ja, maar dan zit je toch meer met alle eibeltjes en anderen van de Tweede Kamer. Ja, en? Kijk, luister, we hebben 9 zetels in de Kamer. Ja. En, ook dat nog eens. Wel iets drukker, ja. Het wordt heel hard werken. Ja. En ik heb natuurlijk alle vrienden nodig in die Kamer om dingen voor elkaar te krijgen. Maar ik vind het ook fantastisch dat je op eigen kracht gewoon gezegd hebt... ik wil per se die Kamer in. Ja. Ja. Je hebt van alles gedaan, een voorkeuractie, en het is je gelukt. Ja. Nou, dat zou het ook heel erg zijn als je na een jaar zei... ik doe een dat eibeltje, toch? Ja, nee, nou ja. En ik heb ook gewoon, ja... Nee. En ik heb er gewoon zin in, dus tot die tijd ben ik hier. Oké, ik wens je heel veel plezier. Dank je wel. Dank je wel. Ik praat straks met Albert Verlinde, over de musical was getekend Annie M. G. Schmid. Goed, nu eerst wat opmerkelijk beeld van vandaag. Men zoekt tegenwoordig steeds creatievere methoden om zwart te rijden met de trein, ook in Australië. A dangerous stunt is caught on camera down under. Passengers in a moving car took this video of a man clinging to the windshield wiper outside a moving train in Perth, Australia. Now you can see the man with his body pressed up against the back of the train while one hand is holding onto the windshield wiper. The train was going about 70 miles an hour. Ja, een trend die natuurlijk niet alleen in Australië is. Kijk maar even bij de metro van New York. This man is a gangster, dog. Yo, this man is a Ja, die vuist kon hij toch maar beter niet beantwoorden. Nee. Heftige beelden uit Zuid-Korea. Een automobilist krijgt de schrik van zijn leven wanneer een bus plotseling recht op hem afkomt. Ja, dat is inderdaad het voordeel van de dashcam. Ja. Het levert dit soort spectaculaire beelden op. Ik weet alleen niet of de dashcam van de auto achter deze auto aanstond eigenlijk. Want nou ja, hoe dan ook. We weten er niks meer van dan dit. We hebben het dus alleen maar op het spektakel gekozen eigenlijk. Ja, waarom kijken we hiernaar? Ja. Dus, je wordt er heel nerveus van als alweer in een auto moet stappen. Ja. Nou, rij je zelf? Gaan we boeklen? Nee, ik rij niet zelf. Nee, ik rij niet zelf. Zolang jij niet zelf rijdt, is er niks aan de hand. Dat is ook weer waar, ja. In Suriname werd voor de tweede keer de Drageman Danscontest gehouden. Dat is een wedstrijd voor lijkkistdragers. En dat is gezelliger dan het klinkt. Kijk, we doen ons best. Hier zien we de derde plaats. Oh, kijk nou toch. Vier leven. We gaan even door, want we hebben ook de nummer 2. Zo'n Rooms-Katholieke. Knap. Heel goed. Ja, Rooms-Katholieke begraafplaats. En Marius Rust, nomen est omen zou ik zeggen, is winnaar van deze contest. Ja. Die hebben echt de groove, hè? Dat. Ja. En niet voor de eerste keer, maar voor de tweede keer al. Goed, nou ja, we vonden het toch even aardig om te laten zien. De beste mountainbikers ter wereld namen het dit weekend tegen elkaar op in de bergen van Wales. Heb jij wel eens gemountainbiked? Ja, dat doe ik ook. Kijk even mee door de ogen van Craig Evans. Hij won de wedstrijd. En dit is wat hij ziet als hij bijvoorbeeld naar beneden gaat. Hoe zie jij dit?
Ja, dit is niet meer echt mijn... Mijn techniek laat dit zeker niet toe. Oh. Dat is een ravijn, hè? Zag je? Ja, ja. Dit is toch eng? Vind jij dat dan niet eng? Dit vind ik echt gek werk. Maar er zijn wel echt kunstenaars met de fiets. Hoor. Die hebben echt die fiets helemaal in controle. Dit moet ik echt niet aan beginnen. Ik heb hoop. Ik heb wel gedownhilled vorig jaar in Nieuw-Zeeland. Maar dat was wel de helft van het lopen van dit soort... Dat is beter, denk ik. Ja. Iedereen wil graag ontspannen na een dag hard werken. En deze stemacteur en dierenvriend heeft daar zo zijn eigen manier voor. You know, a lot of people ask me, after a long day of voiceover or writing or doing all those creative things that I do, how do I relax? Well, like many other Americans, I come home and I pet my dog. You see, petting your dog is one of the most relaxing things you can possibly do. It releases a hormone called oxytocin, which reduces stress. Also, it lowers your heart rate and it lowers your blood pressure. Ja, we hadden natuurlijk al het boek Anna, het leven van Annie M. G. Schmid. En sinds gisteren is daar dan, althans voor ons die er al geweest zijn... en voor de anderen die er nog naartoe gaan... de musical was getekend, Annie M. G. Schmid. Ging in première. Albert, jij bent producent. Ja. Is dat dan wat is dat voor een dag eigenlijk voor jou? Ja, het is heel... Nou, ik moet zeggen dat ik er gisteren redelijk ontspannen naartoe ging... dat ik dacht, we hebben iets heel moois gemaakt. Ik ben dol op Annie M. G. Schmid, mijn leven lang eigenlijk al... En het enige wat ik wilde doen was eer doen aan wat de vrouw gecreëerd heeft. Maar ook een beeld geven, wat Aniette ook in haar fantastische boek doet... van het leven dat ze geleid heeft. En de reacties vorige week waren al zo jubelend. Ook door mensen uit het vak die het echt weten kunnen. Dat je denkt, oké. Alleen toen heb ik tegen de spelers van tevoren gezegd... dit is eigenlijk een wedstrijd. Hè? Je kunt heel erg trainen, we kunnen goede try-outs hebben. Maar als je het vandaag niet goed doet met al die pers in de zaal... dan is de missie niet geslaagd. Ja. En het is geslaagd, want de recensies zijn jubelend. Ja, de recensies, 3, 4 en 5 sterren overal, dat is allemaal prachtig. Maar toch even naar... Ik kan me voorstellen dat je dus juist heel nerveus bent die dag. Je kunt niks doen. Kijk, een filmregisseur of een tv-regisseur, producent zit te monteren. Die levert een product af. Ja. Dit is live. Er zit een live orkest. Er zijn live 14 mensen op het podium aan het dansen. Er zit een kind in. Techniek, je moet alleen vertrouwen dat de machine loopt op dat moment. Je zit zo in de zaak. Ik zat naast Joop. Ja? We zaten met z'n tweeën. Oh ja, jullie zitten... Ja, we zitten... Nou ja, en af en toe knijp je even elkaar het been. Als iets heel goed gaat, weet je. Dan zeg je, oh, dit gaat goed. Dus dat is bijzonder. En achter mij zat Flip van Duin, de zoon van Annie M. G. Schmid. En de voorstelling gaat over Annie en Flip. En eigenlijk wat het betekent om de zoon van een beroemde moeder te zijn. Eigenlijk zegt hij van, ik was eigenlijk met mijn geboorte al met pensioen. Met zo'n moeder, met het erfgoed wat ik moet beheren. En hij, in de pauze, pinkt hij een paar tranen weg. Het is heel emotioneel. Het is alsof ik mijn eigen moeder zie, dus dat is een mooi compliment. En hij had het ook nog niet eerder gezien. Jawel, ja hij is de eerste keer. Het bijzondere is, Aniette is een avond geweest... En Flip, maar los van elkaar. Ja. En volgens mij was Aniette een beetje... laat Flip eerst maar eens kijken. Ja. En Flip was ontroerd. En dat is het mooiste wat je kunt hebben natuurlijk... als iemand zegt, ik zit naar mijn eigen moeder te kijken. Vooral omdat die Simone Kleinsma, die fantastisch Annie Schmid speelt... eerst niet zag zitten. Ik zei, zij gaat het doen. Ik zei, nou, waarom dan? Dat zie ik helemaal niet zo. Ik zei, ga maar eens kijken naar het soloprogramma. Dat is hij gaan doen. Ik zei, ik weet het nog niet. Ik zei, ja, maar ik ben de producent en we gaan het doen. Ja. En hij heeft een briefje geschreven en zei, dat heb je goed gezien. Want ze krijgt ook jubelrecensies. Zeker. Een groot applaus. Laten we even kijken, we hebben een klein fragment van haar. Maar we trekken ons er niet voor aan. We beginnen hier van voren af aan. Het is altijd zo gegaan, nooit iets anders gedaan. Voor Simone Kleinsma is dat natuurlijk, was dit om allerlei andere redenen ook een hele belangrijke voorstelling. Ja. Hè? Omdat dit ook de eerste grote voorstelling was die ze weer deed na het overlijden van haar man. Ja. Op een plek die voor haar beladen is. Ja. Heb jij dan nog een positie eigenlijk? Ben jij enige, als producent moet je op tijd met Simone gaan praten. Ja. Het had ook kunnen zijn dat ze gezegd had, ik ga dit niet trekken, ik ga het niet doen, ik sla een jaar over. Nou, daarvoor koos ze niet.
Want toen ben ik wel met haar gaan lunchen om te zeggen, wat wil je wel en wat wil je niet? En hoe kunnen we je beschermen? Ja. Wat wil je wel publicitair doen, wat wil je niet doen? Want je bent natuurlijk een beetje vogelvrij. Wij organiseren persdagen. Mm-hmm. Daar komt allerlei soorten pers op af die me allemaal even dierbaar is. Maar de ene is wat brutaler in het stellen van privévragen dan de ander. En dan is het aan ons om Simone erin te beschermen. En dat is ook gerespecteerd door de pers eigenlijk. Ja. Daarin. En heb jij dan nog een rolverdeling met Joop van den Ende? Ja, kijk, Joop is natuurlijk echt een familievriend. Hè. Joop en Guus waren twee hele goede vrienden. Guus de Straat, de man van Simone. Dus voor hem is het een persoonlijk drama. En dus hij is veel dichter bij Simone dan ik ben. Maar we hebben wel met elkaar gepraat van kansen het aan. En Joop heeft van het begin af aan gezegd, dit is een vrouw die pakt houvast in het theater. Die gaat, en dat doet ze. Je ziet er aan de ene kant zingt ze dramatische nummers. Aan de andere kant huppelt ze ook over het podium met Jip en Janneke. Dus het is eigenlijk een perfecte voorstelling dat zowel de vreugde als het verdriet in deze voorstelling een plek krijgt. Laten we even teruggaan naar Annie Hemke-Schmid. Jouw kennismaking, wij zijn denk ik even oud, hè? Ik ben uit 1960 en jij ook zo. 61. Toch de Benjamin. Nou, de Benjamin, inderdaad. Dus jouw haartjes waren net iets natter gekant dan die van mij toen je bijvoorbeeld naar dit keek. Ja. De kat van Ouwe Willem is op reis geweest. Op reis geweest, op reis geweest. De kat van Ouwe Willem is op reis geweest. Waar ging die dan naartoe? Ja. Hey. Heb jij enig idee waar die naartoe ging trouwens? Nee. Nee, 68. Ja, ik zit ernaar te kijken. Nu, ook als dit beeld zo doorbeweegt. Die camera staat gewoon op één standpunt. Hè? Ja, ja. En ze staan gewoon een heel dansje en een liedje. Eigenlijk is dit een musical op tv. Je zit eigenlijk binnen de kijker en je zit zo. En zo ben ik als jongetje van 7 besmet geraakt met het musicalvirus. Met het Annie Schmid-virus. En Harry Banning, die de muziek componeerde. Ja. Ja. En ja, toen ben ik alles gaan volgen wat ze maakte. En ik heb bijvoorbeeld de musical Foxtrot gezien. Van Annie Schmid en Harry Banning. Ja, en dan stond ik als jongen bij de artiesteningang om een handtekening van Willem Nijholt, maar ook mijn eerste schoolkrantinterview te doen. Dat... Ik kan er uren over praten, maar dat haal je op een nee, want ik vind maar het wel leuk. Maar mijn passie zit hiervoor. Ja, ik begrijp dat passie is. En misschien is het ook wel leuk, want ik vond dat het Foxtrot, daar zien we een hele piepjonge Willem Nijholt. Ja, ja. Jij was toen een jaar of 16, 17? Ja, 16, 17. Ja, ja. Maar even een klein fragment zien. Oh. Het is altijd moeilijk in het begin de tekst te verstaan. Men is net binnen en men kijkt er wat vreemd tegenaan. Het woordje Foxtrot, ja dat wel. Is dit nu, je zegt van hier is wel een beetje, tussen dit en het vorige is een beetje mijn musical liefde ontstaan. Ja, absoluut. En dat repertoire is nog steeds zo sterk. Dit zit ook weer in de voorstelling. Ja. En die muziek begint. En we hebben ook een lekker glittergordijn erbij. En die zilveren pakjes en alles. En je voelt het publiek van, och ja, Foxtrot. Ja. En wie het niet kent, want gisteren zaten we ook bij de première kinderen van bekende Nederlanders in de zaal, die dan 16 of 17 zijn, die het fantastisch vinden. Want het is ook het verhaal, dat vind ik belangrijk. Ja, ik krijg je naar het theater toe. Het gaat mij lukken. Ja, ja. Het is ons erfgoed. Jip en Janneke, ja zuster, nee zuster, Pluk van de Pettenflat. Annie heeft voor van iets, jou? Iets gemaakt. Het Spin Sebastian. Ja, oh ja. Daar is het helemaal niet goed mee gegaan. Nee, die werd opgeveegd, hè? Ja, hij zei tegen de andere spinnen, ik heb zo'n gek gevoel van binnen. Ik weet niet wat ik heb. Ik heb zin in het weven van een web of zo. Ja, daar gaat hij met zijn drang. Ja, daar is hij. Ja, thuis heb ik hem op, maar daar is hij helemaal uit elkaar gevallen. Met plakbandjes aan elkaar weergezet. Heb jij daar ook een? Want jouw naam doet al een beetje denken aan Annie Schmid eigenlijk. Ja, nou, ik nam wel eens de telefoon op en dan dachten ze van, oh, wat een gezellig naampje. Maar mijn idool was Ibbeltje natuurlijk. Ibbeltje. Was dat niet iets met een moeder die kattentaal sprak? Ibbeltje. Het is aan de hand. Pluk van de Petflat heb ik denk ik wel een keer of 20 gelezen. Begon ik weer opnieuw aan. Deze liefdes, die je zo allemaal en herinneringen aan tafel, komen die allemaal terug? Ja, ze komen allemaal terug. Okay. En natuurlijk, het is maar 2,5 uur, we kunnen niet alles doen. Maar als het Beertje Pippeloentje voorbij komt, dan denken mensen, oh ja, maar ook Margootje, dat prachtige nummer. Mm-hmm. En ook het zou het liefst in een doosje willen doen. Mm-hmm. Het repertoire is zo eindeloos en daar ben ik zo trots dat we dit kunnen maken. En ik weet zeker dat Annie en ook Harry Banning hier boven op een wolk zitten kijken van, zo, het leeft nog. Mm. Wat wij gemaakt hebben, aan tafel zitten hier mensen die nog steeds zinnen kunnen oproepen van wat ze geschreven hebben. Ja, maar toch even de vraag, want kijk, wat ik aantrekkelijk vond aan Annie Schmid, even los van al die prachtige teksten, dat ze eigenlijk ook zo vaak de kont tegen de krip opgooien. Ja.
Ja, dat zit dus ook in deze voorstelling. Dus hij had ook misschien kunnen zeggen, een musical over mij, ik moet er niet aan denken. Ja, dat, ik weet zeker dat het gezegd had. Nee, maar dan is het leuk, dat is de uitdaging. Maar daar gaat dit ook. Steeds, ze krijgt ook we hebben een hele bijzondere vorm bedacht. Van, je ziet eigenlijk drie Annie's op het toneel. Je ziet een meisje van 18 die de kleine Annie speelt. Een meisje van 18 die de midden Annie speelt. En dan Simone die de oude Annie speelt. Hier staan ze met z'n drieën bij elkaar. En je ziet dat die oude Annie, die ontkent een beetje haar leven. Die heeft zware drama's meegemaakt. Op een gegeven moment, haar man was heel ernstig ziek. En ze hebben ervoor gekozen dat hij ook echt uit het leven stapte. Dat hebben ze samen met pillen door de yoghurt gedaan. Maar dat ontkent ze. Ze wil alleen maar, wat jij nog weet, de oma zijn die in talkshows te gasten, wat ze er een feestje van bouwt. Ja. En daar gaat het ook over. Ja. Het ontkennen van wat je meemaakt in het leven. Ja. Albert, volg je de televisie nog een beetje? Of zit jij tegenwoordig alleen maar in het theater, in de Annie Schmid? Nee, ik volg alles, maar het tv is natuurlijk een heel ander medium geworden. Ja. Hè? Het is een beetje, denk ik, wat de kranten 10 jaar geleden meemaakten. Dat ziet tv nu een beetje gebeuren. Het is een beetje chagrijn bij RTL, waar jij af en toe nog wel wat voor doet. Ja. En dat werd heel mooi verwoord door Johan Derksen, die een beetje chagrijnig was en zei van luister eens, overal schuiven dezelfde mensen aan en de leiding zegt er niks van. En toen werd daar vanochtend door Angela de Jong, die recensent is voor het Algemeen Dagblad en eigenlijk een beetje dat wiel aan het draaien heeft gemaakt, die zei... Albert Verlinde moet eens weer eens wat van zich laten horen. Die moet terug naar RTL Boulevard. Nou, dat ga ik echt niet doen. Nee? Nee, dat is prachtig geweest. Ik heb 15 fantastische jaren gehad. Maar ik denk wat ze bedoelt is... Kijk, ik heb heel wat ellende. Had je dat gehoord of niet? Nee, ik heb het niet gehoord. Maar Jan Slachter riep ook al zoiets. Nou, kan altijd wel Max terecht, hè. Nee, maar het is natuurlijk... Wat je mist is tegengif. Het is prachtig met z'n allen hoe fijn je het als zender hebt... en hoe lief je naar elkaar toe bent. Maar ik heb alle ellende over me heen gehad... omdat ik altijd tegen de zelfgenoegzaamheid streed. Omdat ik altijd de andere partij wilde laten horen. Omdat ik niet alleen het programma van RTL-programma's wilde zijn... maar van alle programma's. En niet alleen het programma van de jeugd, maar ook van wat ouderen keken. En dat is wat ik meebracht in het programma. En op een gegeven moment ging dat steeds van de andere kant op... waar ik me niet helemaal zo lang in voelde. Maar ja, dus... Toen heb ik een eibeltje gedaan. Een eibeltje. Ja. Maar ik ga er geen boek over schrijven. nee, omdat, en daar zat ik echt aan te denken, het is niet aan mij. Nee, want ik ben dol op RTL. Ik heb heel veel te danken aan RTL. En het gaat niet aan om als je dan weggaat op dat nest te gaan zitten schijten. Dat moet je gewoon niet doen. Nee. Ik wens ze het allerbeste en ik hoop echt snel dat ze de weg omhoog vinden. En anders kunnen ze gewoon naar Annie Schmid het hele seizoen over het land te zien. Deze week weer in Os. Nou, wat wil je nou nog meer? Heerlijk, in Os. Ja, fantastisch. Was getekend Annie M. G. Schmid. Nu nog dus in het De La Mar Theater. Ja, tweede avond. Ja, in Amsterdam en daarna dus door heel het land en ook in Os. Zeker weten. Dank jullie wel, allemaal. Dit was hem. Morgen ben ik er weer. Graag tot dan. Van Paul bijwonen? Dat kan. Ga naar tvtickets.nl en u zit geramd.